De meest revolutionaire daad die een individu kan plegen is een poëtisch leven leiden. Als men magie slecht vindt, mag men mij slecht vinden. Als de aardbewoners mij daarom niet mogen, ben ik toch tevreden. Onbemind zijn vaak de minnaars van de werkelijkheid, van de ware werkelijkheid. Maar ja, ik ben en blijf een minnaar. Soefi-dichter Anwari. Deze poëzie is namelijk mijn voelspriet. Heel gevoelig. De eerste stamelende woorden van een nauwelijks ooit verwoord bewustzijn. De mens die nieuwe gevoelens een nieuwe naam geeft. De sjamaan die in klanken het onzegbare probeert te bezweren. Poëzie is namelijk het levensbloed van de vrije verbeelding. Ze kan niet stromen door de verkalkte kanalen van een verstarde samenleving. Gedichten lopen vooruit op de werkelijkheid. Zij verkennen onbekende gebieden, eenzame hoogtes en diepe afgronden. Ze stippelen de weg van de verbeelding uit. En de ondertitel is husse, husse, husse met je neus ertussen. Ik weet wie ik ben, waar ik vandaan kom en waar ik heen ga. Een ruimtelichaam verliet zijn baan en werd als kind vermomd geboren op deze planeet van de draai om je oren, het pak op je donder, de wind van voren, de schop onder je kont, ik haal je door de stront. Kijk uit, pas op, loop niet in de val, je krijgt op je kop. Wat is dit voor planeet? Zit dat zo? Zit dat zo? Zit dat zo? Toen ik uiteindelijk geboren werd, stond er een dokter over me gebogen met bebloede handen. Stommerd, siste hij. Nu ben je geboren, nu ben je erbij. Ik dacht, schreeuwen plomp, hou vol. En als bewijs van mijn materiële bestaan bakte ik snel een drol. Hoera, hoera, hoe, hoe, ra, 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 waar ben ik? Opa, oma, opapa, neem me niet kwalijk dat ik besta. Mama, moeder, ik heb zo'n dorst. Het spijt me, kind, ik heb kanker in mijn borst. Pas op dat je niet naast je slabbetje morst. Papa, o vader, ik droom zo lekker. Laat me met rust met je duivelse wekker. Als ik niet meer dromen mag, moet leven in die maatschappij, word ik alleen maar gekker. Uit je luie nest, langharig werkschuw tuig, sta op. Maar vader, de kogels fluiten rond mijn kop. Je boft nog kreng, zo'n kogel gaat sneller dan een strop. Zit dat zo? Zit dat zo? Zit dat zo? Ik zal voor altijd hartjes opruiten. Dat was hem. En nu je naam nog even. Eva Luna. Het is 10:30. Een uiltje dat geknapt wil worden fladdert door mijn schedel. Ik doe zo weer weg. Als ik mijn ogen open, geeft de wekker 12:45 aan. Een gevoel dat tegen pijn aan ligt, beklemt me. Er moet iets gebeuren. De kat beweegt zich met duidelijke tegenzin naar het voeteneinde. De commandantswimpel van het schip van mijn vader verschijnt voor mijn geestesoog. Ik heb geen idee wat ik ermee moet. Het is tijd voor mijn toverthee. Fijn gesneden gember. 2 kaneelstokjes, 1/2 citroen, 1 zakje rooibos. Je zoekt toch naar liefde. Dromen en het avonturen van het leven. Het interesseert me niet wat je allemaal hebt meegemaakt. Ik wil weten of je de kern van je eigen verdriet hebt aangeraakt. Of je hebt laten uitdagen door de verleidingen van het leven. Of ineengekrompen bent en gesloten uit angst voor verdere pijn. Ik wil weten of je pijn kunt verdragen. De mijne of de jouwe. Rock and roll captain. Bent u daar? Ik ben hier. Kun je ons een kleine proeven geven van jouw kunnen? Dit is het voorwoord van mijn 5e boek. Ik heb vorig jaar een serie van 6 boeken uitgebracht. Stream of Consciousness, allemaal Engelstalig. I'm so tired of the Western world. Always looking for a savior just to crucify him. I'm so tired of the Western world because it's the same old story all over and over again. I'm so tired
The stars never stop. I'm just an atom in the sky. I'm so wasted on Eastern philosophy. Sit there and smile and let it be. Till my legs go numb and my brain lets go of being dull. I'm so tired, the sun never stops, and I'm just a speck of light. So burnt and cooked under equatorial sun, ever tipping the scales of dark and light. So merely, happily, sensibly hiding in the shade. I'm so steamy, so burning hot. I rise to gather and descend, create a subterranean flow, make all grow, and find unison in the dark and deep again. I'm so tired, the flow never stops. And time erodes the banks of memory as I sculpt myself anew, anytime, all the time. I'm so tired, I want to wake up again and again. I just love these 36-hour days. I'm so tired, too tired to think. Keep warm, but don't burn the house down. Write a shelter for my thoughts. Roast the pig that you are. The wild boar roaming the permafrost jungle in the neocortical valleys. Go dig for truffles. Send them a multi-layered dish. What's cooking, dog? Brain fry, brain freeze, how to center without knowledge of extremes. That's what lab rats are for. Soldiers, scouts, questing fingers, pioneers, first trembling eager kisses, dualities, choices, rising cocks and parting lips, a choice dish, dish of the day. What's cooking? Am I your breakfast or dessert? Or merely the butter in your saucepan, on either or both sides of your toast. From the frying pan into the fire, the flame of love. The burn marks it leaves described in diagnostic manuals, thick as a log. Wear your scars with pride and learn how to tend a fire for God's sake.